Hi, welkom hier in de Groene Poorten voor een nieuwe Palm Cooking. En na onze kalfshersenen, na onze tomaatjes van de vorige keer, hebben we nu tijd voor een voorgerechtje. En Lara en Gilles, ik heb al een beetje mogen kijken naar jullie receptjes. Wat maken we vandaag? Rode palm met gebrande prei, knalselder in zoutkorst en een blanke botersaus met palm. Haha, de max. En daar zegt het al, de palm uiteraard. Waarom de palm bij onze vis? Omdat dat wat bitter heeft aan de prei die wat zoeter is en de vis die wat met de citroen gaat zijn. En dat gaat een goede combinatie zijn. De max. Ik heb er al goesting in. Hoe verdelen we ons? Ik ben misschien met knolselder. Okay. De prei, goed gedacht. Ja, en ik doe dus. Voilà. En uw prei, wat is het plan? Het groene ga ik volledig zwart branden. En het witte in rondelletjes en dan in de runner voor mijn klontje boter voor de goede smaak. Ah ja, voilà. Ja. Voilà. Ah ja, voilà. Je kent ook goed een truc, gewoon gaatjes eruit. Wat doen we er straks mee? We gaan ze bakken? Ja, we gaan citroencellen, cijfers erop leggen. Dat wat de smaak is. En voor de zuur, voor de frisheid. Ja, voor de alright, goed. Nu, uiteindelijk die knolselder. We zijn met drie, dus we kunnen drie bereidingen doen. Eentje, die heb ik al gesneden in schelletjes. We gaan die gewoon uitsteken. Hè. En dan opzetten met wat kippenbouillon, visvon, wat room. En heel kort laten pocheren. Dan misschien hiervan de naald gaan we in blokjes snijden. Ook opzetten om er een krijn van te kunnen maken. En de rest vouwen in uw fameus recept van uw zoutkorst. Ja. Gaan maken. Hè. Zo in de oven steken, dat hij echt mooi onder die zoutkorst kan gaan haren. Ja! Yeah. Nu, ons saus, naar het schijnt het belangrijkste onderdeel van een gerechtje. Vroeger was dat toch zo, met een palm. Shallotje goed fijn hakken, ja. Dan wat visbouillon erbij. Ook een klein beetje kippenbouillon, zo 50-50. Ja. Goed laten inkoken met een klein scheutje van onze palm. We gaan de klassieke palm gebruiken hiervoor. En op het allerlaatste, als dat bijna volledig ingekookt is, koude klontjes boter monteren. Voilà. En een scheutje, ik zou dan van onze puur hop, dat is ook schoon die bitterheid op het laatste, als final touch in dat saus komen. En dan gaan we een mooie, schuimige, goede balans, zuur, bittere saus gaan hebben. Als je werkt goed doet. Ja. Nog een heel klein scheutje van die hop erbij. Niet veel, hè? Ja, super. Kijk. Ja, en hier gaat die palm natuurlijk zo weer voor die een bittere toets gaan zorgen. We hebben zo'n beetje dat zure van die shallot, het vette van de boter. En dat gaat heel die boel gaan opfrissen. Ja, ja. How cool is that? Komt erbij. En, proefde de palm erdoor? Ja. Is het visje lekker? Ja, het visje is lekker. Joehoe! Alright. Opdracht geslaagd? Ja. Opdracht geslaagd. Super. Klik hier als je het palm-aperitiefhapje van de Groene Poorten wil proberen. Vergeet je ook niet te abonneren op ons YouTube-kanaal en dat kan hier.